Wel, hallo, welkom hier. Het is vandaag een zeer schöne dag. Het is de 1. Oktober 2021. En vandaag wil ik een beetje NICHT vertellen. En eerstlich, ik wil zeggen dat dit video dat wordt eens die mensen vielleicht stieren, maar eens wordt het vielleicht gevallen. En ik wil hier kein niet aanwenden dat ze zullen anders denken als ze wat nu gaan. Ik wil bloß hier wat zijn wat mensen zullen vielleicht denken, merken. En wanneer niet, dat darf je ook niet. Keiner braucht dit video watchen. En wer wel, dankzij. En we gaan. De eerste geschichte wat ik wil vertellen. Toen iemand dit morgen, die had een droom gehad. Dat hij zat op een dag en toen weer een grote overschwamming. Een flood, dat woedde dat kwam hekken en hekken. En dat zag ze, hij would vielleicht bloß aankomen verdrinken maken. En dan beet hij te God dat hij zal hem raden, hij zal een wonder doen. En hij praat en beet te God dat hij mij het leven raden. En dat deed ik wel lang. Dan kwam er een schip voorbij, een lam of een boot. Hield er stil en vraagt of ze hem metnemen. Nou, zegt hij heeft te God gebeten, God wordt hem raden. Nou ja, dat boot dat voort er dan weg. En dat beter waar God, maar raad me. Ik wil hier verdrinken. En dat deed ik wel lang, dan kwam er een helikopter door voorbij gevlogen en die zit hem door op een dak zaten. Dat woord dat kwam hekken, dat is meestal op een dak. En dan hield hij door stel en vrouw ze hem kwam metnemen en dat leven raden en zegt hij, no, hij heeft de God gebeten. Hij wordt de halt niet aannemen, hij wordt liever leren dat God hem wordt raden en dat leven raden door van verdrinken. En die vliegen door wagen. Nog de derde maal, als hij waar je beet heeft God om je raden. Dan komt er nog helemaal waar een schap voorbij. En hield er stil en vraagt of ze hem helpen kan, ze hem metnemen kan. Hij wordt er verdrinken. No, zegt hij heeft gebeten. God, hij wordt een wonder doen. God wordt hem raden. Nou ja, dat schap dat voor te wagen. Dat duurt ook niet zo lang. Dan schaart dat huis door aan en dan hij verdrinkt. En als hij aan den droom dan voor God staat, dan zegt hij te God, wieso lässt du mich verdrinken? Wieso helpst du mich nicht? Ich habe gebeten, gepraat, du sollst mich helfen. Wieso deutst du nicht? Dann sagt Gott zu ihm, ich habe dir 3 Gelegenheiten gegeben. Erst kam da einmal ein Schaf vorbei und du nimmst die Halt nicht an. Und dann schickte ich noch einen Helikopter, kam da vorbei. Die fliegt die auch, als du was geholfen sein. Und du sagst, nee, du nimmst die Halt auch nicht an. Die fliegt da weg. Nach dem 3. Mal leider ich da noch einmal ein Schaf vorbeikommen. Die Frauen, die waren aus, wie ich die kann das Leben raten. Und du sagst, nee, du nimmst die Halt nicht an. Das sind ich, was die Halt geschickt hat. Und was ich nu will sagen ist, und das wird dann wel Menschen stieren, aber die kann es dann so annehmen, als je will. Und ich hoffe, die nehmen das nicht für schlimm auf. Aber weißt du noch, meist 2 oder 3 aus de coronavirus, de COVID-19 opkwam, de krankheid, dat wird zum Staunen, zum Wundern, wieviel Länder, de Präsidenten und alles, die sehen zu das Volk, waar we beten, dat Gott uns soll von dieser Krankheit raden. Und er soll beten, dass wir die Krankheit sollen überziehen. Und Menschen, das wird zum Wundern, Menschen in Ländern und Präsidenten, was wir nicht gedacht haben, die beten zu Gott, ab Gas, ab Knäues, wo immer haben Menschen gebetet, dass Gott soll ihn halten, wegen dieser großen Krankheit. Und das sind nu meest 2 oder 3. Und nu haben sie die Vaccine, die Ungerspritzt, die Impfen lassen. Einmal du gedacht, vielleicht hat Gott uns Gebet erhört und Menschen gebraucht, Doctors, Scientists und vielleicht auch sogar die Regierung. Länder ihre Lehrer, vielleicht die gebracht, um uns die Vaccine geben, die Ungerspritzt. Ich will bloß sagen, dass vielleicht merkt ihr das mal denken. Ich will nicht haben, dass wir hier sollen Trouble erhieren, oder wir sollen doll worden, mich doll worden, oder andere doll worden. Ich kann es so sein, dass mein Freund und meine Freundschaft, und dass ich auf so einen Spiel Hass über die Ungerspritzt. Wir sind Familien, sind eingegangen, und Freunde sind nicht mehr Freunde. Und da wird so viele Geschichten vertalt. Und viele Menschen, die glauben rein alles, was sie hören. Diese Weg habe ich vorher alles gehört.
wenn je eine Tim Hortons vor, dann kann er wie Tim Hortons, das ist ein sehr wichtig, ein berühmter Kaffeeshop. Nu wordt al verteld dat den schmond wat ze maakt den koffie doet, door maakt als de vaccine al maakt. En de nächste die vertelt, er wordt gehoord dat, waar je deze mask, waar je die naar buiten draaien, dat blijven naar buiten draaien, dan maakt als de vaccine die onderspritst als du ook al bent, dan hoort je dat ernst. Als die mensen die brokken eraan met het witte naar buiten gedraaid, zij willen zich dat niet aanholen. Dat is te lachen, aber wat door voor Geschichten abkomen. Wat immerhan, wat ik wil zeggen is, vielleicht heeft Gott ons die unersprats geschenken. Vielleicht heeft hij doordat onze gebeden erhielt, ik weet niet. Ik wil bloß haben, dat wordt me vrij, want jeder bloß mal worden überdenken. Dat is een beetje deze Geschichte. Dat is een tante, die ging er nur om. En zij wie een dag ganz goed eten geraten, zij wist niet wat ze nächsten dag would eten. En dan... Zij haben nur, die glaubt nicht an Gott. Er glaubt auch nicht bei seinem Feind, aber er glaubt nicht an Gott. Er sagt, du hast keinen Sinn, denkst an Gott. Und eins ist, als du dann beten für dir erst, der nur kommt an und dann sagt er, du so arm, dass sie haben kein Eten. Und dann fragt er Gott los an Nuba, wo ist das dann nicht? Oh, sagst du, sei was zu zu Gott beten und Gott, der wird sorgen für. Du hast kein Trouble wegen. Dann sagt er, du hast keinen Gott. Oh ja, sagst du hast einen Gott. Immerhin. En dan zij beet, en je hebt dan alles in Gott zijn hang. En even nach, dus Nuba, die gerabelt ook, en die pleegt ook ergens wat, maar helemaal niks. Nog s'morgens staat die tante op, kijkt ze uit, en dan staat er een grote doos vol ei, kauft het eten. Heeft er ergens weer nog eten opgehezet. En dan de Nuba, die kijkt een beetje door het venster, en zei, wat de Nuba's voor nu wat denken. Anyways, en dan holt ze dat eten aan, en de Nuba denkt, hij moet einfach een beetje aangaan. Komt er doorheen en vraagt er de Nuba's voor, hast van jou eten gekregen? Oh ja, ergens weer hadden een grote doos eten voor haar geloten, en God had haar zeer gezegend. God had haar gebed erhielt. Oh, sagt er, hij zei, du hast geen Gott, dat heb ik gedaan. Ik voor de stad en hol de grote doos vol eten. Ik zei die dat aan. En Gott heeft dat niet voor die gedaan, dat heb ik gedaan. En ik geloof niet meer aan Gott, du hast geen Gott. En dan zegt die vrouw, oh, eenmaal bracht Gott die bij zijn vriend om zijn arbeid doen. Die bij zijn vriend schickt nogmaals. Hij bracht Gott om zijn vriend om zijn arbeid doen. En doordat hast du mir dat eten gebracht. Immerhin, alles wat ik wil zeggen is, we hebben er mal überdenken. Vielleicht heeft Gott Lehrers, wat we vielleicht nicht leiden können, gebracht, oder die Doktors, oder die Nursen, oder vielleicht heeft hij die gebracht, om ons deze unersprats te geven. Ik weet niet. So, je kan überdenken, en mag Gott uns segnen, en zijn we ons het nächste Mal. Dankeschön.